Bij ons in Pelamaas is altijd wel iets te beleven. Als het nu gaat om lifestyle, het verenigingsleven of gezellige activiteiten, Pelamaas zit niet stil. Welkom bij ons in Pelamaas. Het is lente, ook in Grashoek bij Jan Strik, waar lammetjes zijn geboren. De dagvoorziening in Grashoek nam er dinsdag een kijkje. Deze zijn nu ongeveer van begin maart tot deze tijd. Dus weken van ongeveer 6 weken tot 1 dag. Vannacht is de laatste geboren. Dus. Lente, eindelijk lente. Koning Winter betaalt zijn schulden terug met rente. En dat wordt ook die, dat wordt ook die. Eindelijk lente, hij kan niet tegenaan, geen Mercedes of de zakken vol cent. Vandaag is iedereen hier. Eindelijk lente. Ik heb het liefst dat in ooi, dan noemen ze een schaap een ooi, dat hij 2 lammeren krijgt, maar ik heb het dit jaar 4 met 3. En dan moet je eigenlijk, als je het goed wil doen, moet je het derde lam, er wordt meestal 1 lam verstoten op den duur. Dan krijg je 2 sterke lammen en 1 die wordt wat minder. En dan wordt die mindere die wordt verstoten en die moet je eigenlijk bijvoeren met lammerenmelk. Dus gewoon laten drinken, dus gewoon met de fles, zoals je een baby ook laat drinken. Dus. Ik had liever het lam. Meestal hou ik ze tot augustus, september. En dan kijk ik wat ik mee doe, meestal worden ze dan verkocht.